Yo dames en heren, leuk dat je kijkt naar mijn gloednieuwe video hier op Crazy Games Live. De vorige keer waren we hier gebleven bij Hitman, dus we gaan hier ook gewoon lekker verder, we gaan lekker aan boord. Dus ja, vind je niet op dat blauwe duimpje omhoog drukken voor meer uiteraard. En dan gaan we nu even kijken hoe we die verdachten kunnen vermoorden boven. De vorige keer hebben we dat ook gedaan, dit nu mag je vrij alles doen zeg maar. Dus ja, ik ben wel benieuwd hoe en wat. Dus daar gaan we even voor kijken. Engine room. Kan je nog iets bijzonders? We zitten echt alleen maar om doorheen te lopen, zeker. Ja, waarschijnlijk wel. Dan lopen we hier gewoon weer verder. Het kan allemaal. Ik hoef daar niet naar binnen. Fire alarm. Dat, oh wacht, hier zit van dat gif. Oeh, dan pakken we die. Wat heb ik nou? Ja, ik kan hem laten vallen. Handig. Oké, dan gaan we anders drukken op het alarmknopje. Wie deed dat nou? Lol. Ik weet niet wat er gebeurt of heel het schip weggaat. Oeh, hadden we ons bijna gezien, dat moeten we niet hebben. Oh, lol. Het is gewoon een kamer of zo, weet ik veel wat dat was. Zo, we zetten gewoon even lekker alles uit. Dan hebben we daar geen last van. Dus waarschijnlijk die stuur of die voor waar die mens zat te slapen. Dus, maar vinden jullie dit nou bijvoorbeeld een leuke video? Vergeet dan niet op dat blauw duimpje omhoog te drukken voor mij uiteraard. Dan gaan we even kijken hoe we hem gaan vermoorden. Dit is een assassin spel voor als je nog niet wist. Het is de bedoeling dat je die mensen vermoordt. Dus oh. Dus gaan we even kijken hoe we dat gaan doen. En hier is een generator. Zo. Wacht, kan je hierheen? Ja, je kan. Oh, wauw. En dan gaan we weer hier weer doorheen. Zo, dus heeft niemand dat gezien, hoop ik. Dus we gaan het vanzelf zien. En als agent kan je waarschijnlijk wel wat meer doen, denk ik. Het is wel druk. Dus zeker nog hoger. Yep, nog hoger. Wacht, als een drinken. Wacht, als ze daar iets mee kunnen doen. Ja, wacht. Ja, maar dan. Ja, we hebben hem. Let's go. We doen het gewoon als de vorige keer. Skies, kijk. Dan zijn we niet veilig. Drag. En dan doen we hem in deze kist. Weet ik hoe dat ding heet. Gaan we nu verder. Kijken wat we... of een beetje die mannen kunnen uitschakelen. We kunnen het liefst met dat gif gaan doen, maar. Wat is hij nou even weg? Oh, daar is hij weer. Is hij weg? Ja, maar dan ziet hij het toch. Ik weet niet. Ga even afwachten, want je moet ook wel eens afwachten als het goed is. Dus dat zij dus in die training.
weet niet of hij dat ziet. Wacht, we gaan even, even hier staan. Dan merken we gauw nog als het druk komt en hij drinkt. Dan hebben we, in ieder geval een vermoord als het goed is. Kijk dan die mensen naar binnen. Oh. Wow. Swanky crowd. Mr. Ritter, sure knows all the right people. Gaan we nog verder met hem praten? Hey buddy, take it easy. Oh. Sorry man. Zo zet hij nou dood. Kom af. Wacht, we lopen wel achterna, dan gaan we kijken wat er gebeurt. We lopen gewoon achter hem aan en dan gaan we kijken wat er gebeurt. Be a jerk. Oh boy, I know how you feel. If it's any help, it'll pass. It always does. Hoop. Wauw, man, al die dingen die ik kan doen, helemaal. We gaan verkleden als een manier. Weet ik hoe die heet. Een duim in deze. De kast en zo. Dan gaan we nu naar onze meeting, als het goed is, die we hebben. Dacht ik. Dus daar gaan we even heen lopen en dan. Ja, als jullie dit nou echt een hele leuke game vinden en ik moet de echte versie doen, want het is beta. Dan gaan we dat even doen. Dus, ja, vergeet er zeker niet op dat blauw duimpje omhoog te drukken voor meer. Dan ga ik even kijken of ik dit de volgende keer ook ga doen. Waarschijnlijk wel. Ik vind het in ieder geval best wel een leuke game. Ik weet niet of jullie het een beetje leuk vinden. Dan gaan we nu even naar boven. Naar, naar de man die we gaan vermoorden. Dus wie weet. Wie weet. Zo. Ik weet niet hoe deze man heet, maar het zal wel. Kijk, waar is die? Oh, daar is hij. Nee, ik moet met hem praten. Mr. Ritter, Terry. Mr. Norfolk, we need a rest. So maybe you fly down. Die man aan het doetje. GG. Oh, wacht, je kan ook nog naar boven. Ik loop gewoon achter hem aan en dan gaan we kijken wat er gebeurt. To the future. We are going to the future. Echt een lelijk schip, hoor. Yo, niet normaal. Private. Hallo, Mr. Norfolk. Hallo, meneer. Weet ik hoe je heet. Zo. Wait, was it glass cutter? No. No, but something work related. Yes, we hebben hem. Aha. Gooi hem hier in de kast. Wacht, hoe lieten we die ding ook wel ontploffen? Hips heb het woord. Lol. Ja, dan gaan we even kijken hoe je uit moet komen. Dat is ook nog een goeie. Je kan hier naar beneden springen in ieder geval. We gaan hier omhoog. Even kijken of we hier naar beneden kunnen. Oh nee. Is hij nou een knockout? Zo, dan gaan we nu in ieder geval weg met de
Kak. It's not over, guys, so keep your eyes peeled. Understood. We hebben hem gehaald. Yeah, let's go. Oké, dit was deze missie. Dan zie ik jullie bij de volgende missie, als die er is. We even kijken of die er is. We gaan nog even wachten totdat hij het doet. En we hebben in ieder geval deze ook gehaald, deze missie. Dus, kijk, er zitten beta's, dan is hij wel snel klaar trouwens. Holy damn. Holy damn. Dus ik hoop dat we nou een missie kunnen doen die een beetje redelijk is. Zo, we hadden nogal best wel veel challenges gecomplete. Niet allemaal uiteraard, dat was wel mogelijk. We hebben er wel een paar, zoals je kan zien. Ook nog best wel veel, eerlijk gezegd. Ja, dus ik ben wel tevreden over de missie in ieder geval. Mooi training, final test. We kunnen nou de final test wel doen. Maar, die gaan we uiteraard zien in de volgende video. Dus vind je niet op de blauw duimpje omhoog drukken. Of meer als jullie nou meer willen zien. Dan zie ik jullie bij de volgende video weer bij een goed nieuwe Hitman aflevering hier op Crazy Game 5. Dus tot de volgende keer. Bye bye.